Gaswinning in Friesland, net onafhankelijke rochters en crisis in de gemeente Ljouwert. De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland bepraat ik weer de actualiteit en politiek bij de volgende gasten. Zij is deken van de Orde van Advocaten, werkt als advocaat voor Trip-advocaten en is een Brabander uit Greesland, Eve van der Wiel. Voor u een stelling, graag ja of nee. De PVV is een zegen voor de rechtsstaat. Nee. Verrassend. Hij is journalist bij Omroep Friesland, schreeuwer van de Joodse bruiloft en kibbutz op de klei en docent mediawijsheid Auke Zelderust. Verrijk een kwarte stelling. Het is een chaos in de gemeente Ljouwert. Ja. Ligt op twijfel. Hij is deputaire van het CDA in Friesland, wie wethouder in Ljouwert en had nou gaswinning in zijn pakket, Friso Douwstra. Ja of nee? Gaswinning is een zegen van Friesland. Nee. Mijn naam is Roelof de Vries en dit is de Frieske Wieken. Hoe komt het met de WOZ-weerden van Hoezem? Loerdswarm. Die vragen af om wenners van de 2 nieuwe opvanglocaties van Oekraïners aan de westkant van Frensje. Maar dan denk je, ja, ze hebben het altijd slechter dan ons. Ga je ervoor inzetten. In plaats van dat je denkt met WOZ-waardes gaat naar beneden of geluidoverlast. Want geluidoverlast krijg je niet van die mensen. Een juwelier aan vastritten in Frensje is opschrikt door een ramkreek. Ik ben even schrikken, maar nou ging de telefoon en dan schrik je toch even een oorswekker. En inderdaad, het wie even goed mis. Klaas Agricola is ongesteld als waarnemend burgemeester van de gemeente De Frieske Marren. De Frieske Marren volgt Agricola Fred Veenstra op, die het officieel benoemd werd als burgemeester in Spellingeloon. Het is juist en dat betekent dat de natuur u weer een mooie schouwspullen jouwt. En als je mensen vraagt, omschrijf eens een paddenstoel, dan is het vaak, nou, die rood met witte stippen. De vliegenzwam. Ja, dit wie de Aroene Frieske Wieken. Op eventjes naar Jum. Hoe wie Jum Aroene Frieske Wieken, Friso Douwstra? Een soort mij de provinciale steden importeren hoe het nije Europa beleert. Dus daar wien we aardig mee dwaan. Oh, is dat leuk? Zeker. Ja, dat hebben we een mooi debat over rond. Mooie onvullings. Even gauw één dingetje. Wat hebben we daarover? Iets waarvan je zegt, nou, dat komt aast. Dat is mooi voor Jum. Bewenners van Friesland. Springen aast een god in de loft. Nou, als het goed is, merken ze in de toekomst dat wij together met de Europese lijnen een soort meer doggen voor ons MKB. En dat wij actief met onze Duitse collega's op loeken zullen. Want dat is echt een hartstikke in dat beleid. Voor de Lelylijn misschien. Ja, echt. Ja. Ook Zelderus, collega bij Omroep Friesland, journalistiek. Wat had hij in de besnijding houden de oude wieken? Nou ja, verschillende dingen. Dus zei het wel in de inleiding dat ik verschillende dingen doch. Daar ben ik ook bij de andere je bijvoorbeeld op squallen. Want de leerlingen van klas 6 moeten een profielwerkstuk meidje en inleveren om fjouwer hoe. Dus je moest ik even assisteren. De puntjes op de i. Verder heb ik bij de gemeenteraadsvergadering geweest. En ik ben ondertussen ook nog een boek aan het schrijven. Dus van alles wat. Die man kent alles, hè? En ondertussen ik dat ze nou een contact hebben met de vrouw Nestij, Eve van der Wiel. Wat heeft u, ja, het geleden over het Nederlands. En dan is het niet echt een goede vertaling, maar wat heeft u in de besnijding gehouden? Dat is totaal niet een goede vertaling, kan ik u vertellen. Maar u weet denk ik wel wat ik bedoel. Ik ben gewoon grotendeels aan het werk geweest. Maar daarin heb ik heel veel aandacht besteed aan de gefinancierde rechtsbijstand. Kwaliteit van advocaten die dat soort dienstverlening doen. Toegankelijkheid voor de burger. De regeling voor de gedupeerden van de toeslagenaffaire. Dus dat zijn moeilijke dossiers. Dat is ook van hot naar her. Alle verschillende onderwerpen wat dat betreft. We gaan ook van hot naar her in deze podcast, in deze talkshow kan ik u vertellen. Want we gaan nu over naar gaswinning. Friso Douwstra, Joost schrikken daar vast in. Ja, maar daar ben ik ook wel aardig mee in de besniering. Ja, toch wel, hè? We gaan tussen voor meer dan 400 miljard euro aan gas uit de Groenhelle in Greesland. Maar nou te putten daar definitief tegen binnen is de hoeriet op ziek naar bronnen van gas. En er is ommers nog lang nog wien en zin-energie beschikbaar om verslijnen op te houden met gas. Van al het gas dat wij broeken in Island komt in Island intussen meer dan een tredde uit Friesland. Kunnen we dan stellen, Douwstra, dat Friesland het nije Greesland is? Nou, als haat gaswin-provincie, dan wel. Ja. En is dat dan iets waarvan je zegt, zo, als je ook Club Cambuur bovenaan zit in de keukenkampioen-divisie, dan ben je blij? Ben je dan ik blij mee? Nee, dat ben we net. Nee. En waarom net? De verschillende dingen. Ik denk dat een beetje technisch jongen de mijnbouwwet al 14 te oud is en echt aan een herziening is. De Napoleon die het ook wel eens begrepen? Nou, dat is net heel dan weer. U bent Hollezon 20. Nou, dat is ook wel even een schofje. Maar dat weet hij ook beter dan ik, dat er misschien wel volle meer wetten uit die tiert binnen. Maar voor het onvreegje van nije vergunnings
moet je ook uitgaan van de nieuwe kennis. En dat gebeurt nou net. En we zien een heel soort onrust in uw provincie als het komt op een veengrijdendossier, als op stikstofdossier, op een wettenkwaliteit. Dan denk je dat had niks met mijnbouw te krijgen. Ja, maar toch wel. Ja, zeker al. De mijnbouw begint daaronder nog eens een keer. Dus Dat mag misschien even uitlezen van mijnbouw. Ja, dan denk je aan de min in Limburg zoeken. Ja, Maar kun je dat even uitlezen? Waarom heet het eigenlijk mijnbouw? Mijnbouwactiviteiten, dat binnen activiteiten in de lage en de diepe ondergrond. Dus even net op het maaiveld, dus net op begrijden en net even het eerste laagje wetten eronder, maar echt wat dieper. Met gas en zoutwinning. En daar hebben we nogal wat van in uw provincie. Een heel soort mensen jaren een soort door tenaat. Ja. Daar komt de wol of net. Ja. Nou, dat moeten we jaren. Ja. Maar er binnen een heel soort actieve gasputten in verschillende velden in uw provincie, gewoon onder het loon. En die binnen er een heel soort. Mm-hmm. En juist eigenlijk altijd in gebieden waar de groen zwak is. Dus geen grijdegroen, dus zwakkere groen. Werd echt nog een soort wetten woonwet, dus uw drinkwetten. Dus al die cumulatieve, stapelende effecten, daar maakt u zwaar genomen. En juist ook omdat het grootste pad boeren in dat gebied zitten. En daar komt ook al een heel soort op al. Dus alles bij en waar ben we daar gewoon nou net lokkig maar hoe dat gaat. En we hebben geen voeg. Je bent zien eigenlijk op gaswinning. Maak het, als ik het een plat. Mijn politieke opdracht van de steden is om een gaswinning en mijnbouwactiviteiten daarin in de provincie te wijzen. En daar ga ik dan ook voor. Ook voor de bescherming van de belangen van Friesland. Ja, maar we hadden natuurlijk ook wel heel erg belang bij gaswinning. Ja, dat is de andere kant van het verhaal. En ik vind het goed dat jij erop begint. Want dat is natuurlijk wel het eerlijke deel. We gaan het gas nog wel neder. Ja. En hoe je dat dan doch en waar je dat dan doch, dan moet je importeren. Maar dat gaan wij net oer. Nee, dat is ook wel lastig natuurlijk. Je als provincie hebben wij er eigenlijk geen rol bij, mag ik het zo stellen? Het zijn klopt. Net, maar we kunnen wel sjochtswijze, zienswijze inchinnen. En eigenlijk in uw geval altijd. In sommige gevallen ook het wetenschap. En in nog mindere, maar ook gewoon gevallen de gemeenten ook. Zolang het op de ondergrond van de provincie is. Kwam mensen denken, van je moet er wat vinden over de Noordzeeborings. Ja, tuurlijk, als het effect had op uw provincie, het water en de eilanden, dan kunnen we daar wat van zissen. Maar wat er dan mee dien wordt met uw sjochtswijze, dat is aan de minister van Klimaat en Groene Groei, Sophie Hermans. Maar als het op een Noordzee verder is, dat is buiten de provinciegrens. Boppen de eilanden hoort het al heel snel op met provincie Friesland. Mm-hmm. Daar gaan we al helemaal net over. Nee. Dus zit wel in juridische feitelijkheden best wel wat van Fienekist. Maar de eventuele gevolgen ik wat dwaamast. Maar daar haast officieel niks uit te zitten. Nee, Van der Wiel, u heeft in Bedum gewoond. U woont nu in de stad Groningen. Daar is ook wel eens een aardbeving geweest in Bedum. Heel veel. Heeft u daar veel last van gehad? Ja, net zoals zoveel mensen, maar mijn huis ook. Ja, toch wel de ene schade na de andere. Ja. In uw eigen huis? Ja, en hoe heeft hoeft u dat? niet versterkt of zo. Nee. En dat kon telkens wel weer geregeld en dan werd het weer hersteld. En dan kon je ook afvragen, wordt het nou cosmetisch hersteld? Dan komt die scheur gewoon weer terug. En wat ik zelf de hele tijd het ergste vond, dat was een soort van waardedaling. Was zeker in 2012, 2016, zo die periode. Dat je dacht, als ik hier ooit nog weg wil, dan raak ik mijn huis nooit meer kwijt. Nee, maar het is wel gelukt. Maar, Inmiddels, de Walkeer, het schip, de woningnood is hoog. De gaswinning is natuurlijk geëindigd, grotendeels. En ik zat ook niet in het allerdiepste periferie, de diepste ellende. Behoorlijke beslochter in de buurt en zo. Of wat oostelijker, richting Ten Boer. Ja, wij als Stetjes, als Leuters, ook hadden er eigenlijk helemaal net veel les van, hè? Denk ik, van gasboring. Dus het is een beetje, is dat wat verdijken ver van mijn bedshow? Of? Ja, dan kijk wat dingen hoe zitten. Aan de ene kant kan je zeggen van het rekkert mij net, dus het zei me niks. Nee. Aan de andere kant, en dat je wat straks zeggen, in een democratie ben je er echt weer voor allen. Het kan net zo wezen dat je in een samenleving waarvan je denkt van als het mij net rekkert, heb ik daar geen mening over. En wil ik daar echt net beslissingsbevoegdheid door hebben. Dus dat is natuurlijk een warmtepomp en... wat ik nou ook heb bijvoorbeeld, over wat Douwstra zei over de gaswinning in Friesland. Ja, dat zijn toch wel dingen die beslissingen die nou genomen worden voor de toekomst heel wichtig binnen. En dat mis ik nou wel eens in deze samenleving. Dat we heel gauw denken in ons eigen belang. Ja. In plaats van een heel grote belang. Van waar wil je met z'n allen heen? In plaats van waar wil ik aan ze zitten? En dat is een hele andere manier van denken. En die manier van denken mis ik momenteel wel in. Dat kun je je voorstellen. Even een lies rondje. Gebruiken jou thuis nog gas eigenlijk? Ja, dat nog. Ja. Elke dood nog gas thuis? Ja. Van de Wiel, allemaal gas nog. Ja. Dat is ook niet zo eenvoudig.
Nee. Om er vanaf te komen. Nee, dat is niet 1, 2, 3 gepiept. En vooral niet als je een wat oudere huis hebt. Ik ben in een oud huis. 20 of 22, maar ik heb nog wel maar om die tiert. En we binnen zeker actief naar het Sjen, maar dat is net simpel. Nee. Rijdt een dak, dan kinderen ik net volop. Dus het is echt wel even ziekje naar mogelijkheden. Nou is het eigenlijk zo dat alle regionale oerheden min of meer tjen gaswinning binnen. Wetskip had zich de dus nou, je ook weer van de provincie. Is het dan ijs uit te lezen dat er toch zo volle bord wordt? Technisch ja. Het is we hebben gas nodig. De wet staat het dat het gebeurt. Dus op die onderdelen wil ik als oerhiet gewoon uitlissen weer om het kin. Maar wij meidje us en ik terugte en wij net alleen nog, maar ik SODM staat staffensjoch op de mijnen. Maar wij meidje us zwargen over de effecten op de ondergrond. En wat is binnen dan wat is de grootste zwarg dan? We hebben een paar voorbeelden waar het helemaal fout doen is. Wie namen belang is nou nog een groep van mensen die een winaam waaien, die soortwinnings die toen stopzet is. In heel korte tijd, echt in een paar maand, meer dan 22 centimeter warmdaling. Dat is een heel soort. Dus je nou bij de bestaande activiteiten, bij Glycinity Checks de Deal, werd echt een soort warmdaling is. Dus daar binnen gewoon al feiten. Dus je kinderen feitelijk onwijzen dat als er boord wordt bij jou en op jou, en dat zakt de boeien en kindergevolgen hebben van je hoes. Dat mag ik oprecht dat net zisse kinderen voor. Echt net. Daar hebben we lokker genoeg een heel soort kundige mensen voor in dit land. Maar daarbinnen gewoon onderdelen van uw provincie werd dat wel zwak is. Ja. Dus bij de naadbijgelieks had het nog weer hele ooreffecten, ecologische effecten. Dat zei de Watervereniging, zei het UNESCO, zei het SODM. Die zeggen, dat wat met de morfologie van die water. Morfologie. Hoe ziet de warm eruit? Met rimpels of diep? Of is het verzakt of net? Als het water inrint. En de groen is verlegen en oordeling omheen, dan rint het weer op een heel oorstuk er weer uit. Ja. Of niet, of oorsom. Dat wat, maar die ondergroen. Dus kunnen we dan stellen dat de kans groot is dat het gevolgen had? Is dat dan wel een stelling die je innemen kunnen? In verschillende gevallen ken je dat. Maar je merkt aan mij, ik ben het chin. Dat is echt mijn politieke opdracht. Ja. Maar ik vind wel, en juist in deze politieke tijd, dat je altijd echt de oren kan beluchten matten. Ja. Dus in sommige gevallen ken het technisch en wordt het heel goed gecontroleerd. Hij vertrouwen in de bedrijven die de gaswinning doggen. Dat is ook al meer familie en de NAM. De NAM en familie. Nou, wij denken dat zij een oorbelang hebben. En dat je vanuit het belang van een commerciële organisatie denkt, dan is het iets oors dan meer schippelijk. Het is net aan mij om daarop te oordelen. Dat je TNO voor en hij SODM op, 12 van de 3 adviseurs van de minister. En ik denk net dat het goed is, om verschillende redenen die ik ze niet zal even nemen. Maar maatschappelijk, sociaal, wat die impact is. Oude Wieken, wie een oprin in Sint-Niek. Daar zijn meer dan 324 mensen aanwezig. Op een jongen van het ministerie. Mijn familie als operator, dat zei het wel wat. Ja, maar dan heb ik begrepen dat het net echt een inspreekjong wie. Nee, dat wie een informatie. Ja, die kon er roeren in, die standjes en wat foldertjes u deelt en een vergadering en bij je vragen stellen kinderen door de baas of zo. Dat ik denk dat dat wel heel wichtig is. En op oren, Jon. Maar dat is toch eigenlijk gewoon heel min, toch? Nee, ik denk dat het echt een stapje is die het waar was. Het komt onder oren omdat de wethouders die 2 gemeenten van de Friese Marre en van Zuidoost-Friesland en ik namens de provincie ik vregen hebben aan het ministerie en aan de operator. Dat is allemaal leuk, maar we willen net hebben dat de operator even wat flyers in de bus dat en zelfstandig het bij de voetbalclub en Jon organiseert en dit is dus verhaal punt. Je moet er de meeste maar nemen. Waar zijn ministerie binnen de vergunning verliezen. Terug in dit proces. En dat is hem afvregen. Nou, daarom is zijn Jon georganiseerd. Of wie dat er net. Een beetje passen neus toch eigenlijk, wat volgens delen. Nou, en je een onspreken om te praten en een keer weer een hoes. Ik jij dat nou al 2 keer dat je dat zegt. Maar ik denk dat het echt een stapje is van het informeren. En dat neemt net wij, dat we het zien binnen en echt zien bluwen. Ja, nee, dat snap ik. De minister Sophie Hermans is dwaande maar een nieuwe wet. Daarin wat meer opbrengsten van gaswinning naar de regio te komen. Hoe steen jou daarin? Nou, positief daarover. We binnen 10 gasboringspunt. Dus geen punt of komma en van het domme lekker wel.
Als het dan gebeurt. Wij weten dat... ik ga dit boekje maken. Ik ga nooit een boekje maken naar een interview. Ik zie het ook. Wat leuk. Maar er binnen alle activiteiten die er nou binnen... er binnen safvollen dat ik het net allemaal uit de holle weet. Oh. Moet je die Dus voorlezen? het gebeurt nou echt al. Ja, nou, dat is net heel interessant. Maar het gebeurt nou echt al. En dan komen er echt nog nijen bij. Dan sissen wij... Nee, we binden het chin. Ja. Maar jouw besluiten en waarschijnlijk echt nog wel eens links en rechts op ja. Want je kent net oors. Ik binnen de afspraken die we hebben. Kan zij echt naar een familienta vanuit de wet net nee sissen. Op verschillende momenten. Mhm. Ja, dan willen wij echt weer omzien. Daar waar het wij komt. Ja, en Daar hebben we een bestuursakkoord van Friesland. Nou, we zijn de Frieske norm. Een tredde van de revenue die naar Den Haag gaan, die moet er gewoon hier in de regio. Ja, want van elke euro die nou uit de Lietse Frieske velden komt, gaat er nou 70 cent naar de minister van Financiën. Hoeveel van die 60 cent wil je dan heen? Is dat dan een tredde? Een tredde van wat naar Den Haag gaat. En waar maakt dat geld dan heen? Naar de regio. Dus dat is Friesland in dit geval. Je weet je wat zijn, er wordt daar misschien gasboorterren. Ja, misschien wel wat skeer. Ik hoop dat het al hier opgelost wordt. En dan krijg ik dat ondertussen nog een extra dwarpshoes en een mooi speeltuin. Waarom? Skeer is heel goed regelen in de wet. Dat als er skeer is, dan doet de operator en de rijkste keer altijd verantwoordelijk voor. Wij gaan toe dat oordeel. Dus daar wat je gewoon weenstoer hebben. Dat kind naar de minskip daar. Een field houdt zich net aan provincie of aan gemeentegrenzen. En het wetenschap doet er echt in maar. Een wetenschap had echt een enorme skeerontwikkeling. Maar kun je iets concreets nemen waar het Jilton attack geen mat nevens jou? Ja, zeker. Ik denk dat je dat stoppen kan in de minskip en bij gelijks. Als we nou gas boren, omdat er nog mensen gas nodig hebben, laten we dat een broeken om bij gelijks de Frieske inwennen van het gas uit te halen. Ik heb deze trein mensen aan tafel in elk geval een warmtepomp nemen, ga ik wel terug dan. Nou, in Grains willen we dan dit geval werk wel even helpen. Ja, ze hebben wel alle subsidies eruit. Ik denk dat het goeie is. Dan broekt ze het in voor het oorkoppelen voor het oor. Misschien nog een potje van de regionale journalistiek om daarin te investeren. Dat lijkt mij een heel verstandig idee. Inderdaad. Een heel goed doel. En misschien wat meer draagvlak in Groningen. Uit jouw kunnen we generaal aardig snel. Maar laten we daar echt toeke dingen mee doen. Het is tijd voor. Een bak mayonaise. Een bak mayonaise. Dat is alweer deze week weer op uw website of uw app is dat, Bart. Het is voor politici soms die een wolf wat dreig, maar vooral de Joosje. Maar we nemen het nice terug en daar kun je kwad op reageren. Zintuigelijk erfgoed. Kennen we dat? Zeker. Zegt u dat? Nee, dat is wel een hele moeilijk Fries woord. Ja. Zintuigelijk erfgoed. Dat is het zintuigelijk erfgoed. Ja. De geur van Friesland. Ja. Slaat dat ergens op? Ik had er wat moeite mee. Waarom? Nou ja, ik denk, wat is dan de geur van Friesland? Dat is toch niet zoals de mest uitrijden en daar blij mee zijn? Nou ja, ik zal het even uitleggen voor de mensen thuis ook. Een kraaiende wanne of het loert van een trekker jet aast bij het Frieske erfgoed. De fractie van de BBB in de provinciale staten dat wezen zelf een motie voor het behoud van langs eigen geuren en loeren. En die zich onnaam. Nevens steedlid Ursula Lolkema gaat het om een zintuigelijk erfgoed. Het gaat dus om de geuren en loeren die de Frieske land jaren. En dan komt u, mevrouw Van der Wiel. Je kunt dan denken aan een trekker, een koe, de kei, de wanne, skiep en ik om gas dat correct meent is, maar ik om het jarjen bij Gleeks. Ik vreemd me dan af, wat is daarnaast het gevolg dat het aanzien elk dorp stonken maat of? Ja, goede vraag. Dat is volgens mij net het gevolg. Het had geen directe juridische werking. Dat is exact. Ik als uitlijn toch de is. Maar ik denk wel, ik wie er vanzelfs natuurlijk bij in de stedenvergadering. Ja. Wel in dat wie van de inzieners zou zijn, dat had wel een emotionele werking. Dat is voor een wel een hele wichtige uiting van hoe het schoen wordt naar van symboolpolitiek. Dat maakt je aan hun vragen. Maar dit is een emotionele binding mij van wat ze wij komen. En dat is voor iedereen denk ik wel oors. Maar ze hadden mij duiden van dat echt die momenten wijzen maaien voor mensen. Dus toch net een beetje burg van zulke emoties. Of emoties, net emoties. Ja, emoties. Nee, ik hou van nieuwe dingen. Ik hou van dat mensen de vensters open loeken en zoeken naar dingen die er nog nooit, wat mensen nog nooit naar zoeken. Dat is hier. En het tweede is, hoe functioneel was het haar? Zo, wij lezen dingen verst uit de skiertnis die het functioneel wijzen kennen voor de toekomst. Ja. Ik bedoel, het klinkt wat clichématig, maar we kennen een heel soort leren van mensen. En we zullen de grif ook nog goed hebben. We kunnen leren van de jaren 30. We kennen zien wat er toen gebeurd is. We kennen zien wat er nu gebeurd is. Dat vind ik heel functioneel. En dat is functionele kennis van wat West had. En dit had ik mijn emotie te krijgen. Ik zou zeggen, dwan,
Het wordt wat museaal, bewaar je het. Bij mij op Squallen, die zullen ooit een keer denken van wat is dit voor loert, het daar geen binding mee. Maar als je dit bewaar je en het kost net al te volle moeite, vooral dan. Ja. Maar ik zocht net direct nog de functie, behalve dan als je misschien gelukkig wilde kennen, had je nog een keer de trekker hier. Een Veensene, een gevangene uit de Westerrijn, mocht ik in Fries praten over de telefoon. Onder andere met haar dementerende Beppe. De Veensene wie onder verscherpen tafersjoch zet in Arnhem, nadat er te lang bellen naar onbekende noemers. Daar hebben we hem verplichten om in het Nederlands te praten, omdat de Veensene hier afspraken had met Frieske tolken. Wat vindt u daarvan, mevrouw Van der Wiel? Ja, dat is natuurlijk heel ongelukkig. Ongelukkig? Als het echt zo is dat iemand met zijn doodzieke, op sterven liggende oma wil bellen. Ja, al is ze dat niet, denk ik dan trouwens. Maar... Dat weet ik niet. Of ja, niet. Ze lag niet, ze was als je gewoon met je bed maar goed, je wil, ja, precies. Je wil met je oma en het gaat altijd in het Fries. En het kan niet anders dan in het Fries. En ja, dat kan dan niet. Tegelijkertijd, ja, we willen allemaal heel graag dat de zware criminelen, en daar hebben we het dan over, want anders was er geen verscherpt toezicht, dat die heel erg verscherpt onder toezicht staan. Hè. De hele Kamer staat op zijn kop als de ene tachie met de andere tachie zou hebben gecommuniceerd via de wc-buizen. Ja. Dat soort... maar als ik daar nog even wat toe zeg, maar dat verscherpte toezicht, dat snap ik. Maar regel je dat dan ook? Als je het belangrijk vindt, dat is toch, want de gevangenis, ik heb een boek geschreven over de gevangenis, als al die gesprekken worden afgeluisterd, dat weten de gedetineerden ook. Nou, hij belt het met Beppe, hij weet ook dat het afgeluisterd wordt. Ja, dan denk ik, verscherpt toezicht, dan regel dat dan maar binnen de gevangenis, dat iemand dat ook verstaan kan. Ik zie u twijfelen. Er zitten ook mensen uit Oorlog in, er zitten mensen uit Turkije uit. Ik weet niet hoe dat gaat. Ik doe geen strafrecht. Ik kan me voorstellen dat zulke gesprekken worden opgenomen. Dan kan je het later nog eens naluisteren. Maar moet het voltaan kunnen? Friese tolken bij? Moet dat eigenlijk? Ja. Vindt Van Wolf, u twijfelt nog steeds? Ik twijfel nog steeds. Ja, het moet ook praktisch haalbaar zijn. Het is een maar dat kun je toch halen? Ja, moet je praktisch maken. Moet daar het geld naartoe? Dat is de vraag. Je kan het geld maar 1 keer uitgeven, hè? Ja, okay. Maar ik denk ik wil even nog horen op het tweede Rijkstaal die gewoon verankerd is in de wet, dat het een officiële taal is. Ja, de Australië en hetzelfde is beter wel meer. Ik wil met het volgende onderwerp. Johan Derksen wordt net vervolgen van zijn uitspraken over het Kamerlid Hapte Moeder Hoop. De wie wil sprake van belediging, zei het IPB-ministerie. Derksen maakte in april opmerkingen over de Frieske identiteit van de Hoop. In een uitzending van Vandaag in Zijt zei Derksen onder andere dat de Hoop uit zijn nek stond te lullen en dat hij geen Fries kan zijn. Ik ben toch ook geen Surinamer, zei Derksen. Ja, walgelijk. Walgelijk? Ja. Is daar consensus over op deze tafel? Ja, walgelijk? Nou ja, het is onfatsoenlijk. Maar als dat haast door de netvervolging, dat is natuurlijk een heel oorverhaal. Ja, precies. Is het goed dat er nou netvervolg is? Ja, nou ja, goed. Ik weet net precies wat er de argumenten van binnen, maar de wet is daarop najongen. We hebben mensen najongen en nevens de wet kan hij net vervolgen worden. Daarom kun je nog wel meestal al het begrip onfatsoenlijk en misschien walgelijk erop plakken. Ik bedoel, want ik vind het echt net goed dat je in een samenleving bij daar wet iedereen de materiaal maar wat van sissen. Je kan een algehele verontwaardiging uitspreken. En het hoeft net altijd een rechter ontpas te komen. Ja, maar zelf natuurlijk ik hier onjef te dienen, uiteindelijk. Nee, en ik vind, we moeten misschien al een soort van zelfcorrigerend vermogen hebben. Dat we zeggen van, hiervoor hebben we de rechter net nodig. We zeggen misschien al van, maar dat is het probleem, denk ik. Dat heel veel mensen dat het gewone fatsoen, dat vinden we jaren 50 en spruitjes en dat hoeft allemaal niet meer. En mensen buitelen over elkaar heen om te chockeren, om aandacht te krijgen. Ja. En dan moet de strafrechter en het Openbaar Ministerie moet dan maar de grens trekken. En ik ben het helemaal met je eens. Die grens ligt er al veel eerder. Ben je niet helemaal klaar voor? De vraag uit Den Haag. Nou, je weet het natuurlijk al, hè? De vraag uit Den Haag. Deze week, er komt elke week weer vanuit de Fries, uit de eerste keer weer of uit de tweede keer weer een vraag. Dit panel onder dit voorop staat het zelfs uit. Dit keer is het eerste Kamerlid Hetty Jansen. De Eerste Kamer heeft zich uitgesproken tegen het gebruik van het noodrecht om de asielproblemen op te lossen. Het parlement mag volgens de Eerste Kamer niet buitenspel gezet worden. Wat vindt het Forum van een eventueel gebruik van het noodrecht? Ja, nou, inmiddels is die noodrecht natuurlijk een noodmaatregel geworden. Ja. Maar dit leek me nou wel een typische vraag voor u, mevrouw Van der Wiel. Nou ja, het noodrecht, het oorspronkelijke plan was natuurlijk volkomen absurd. En ik kan me niet voorstellen dat
Geert Wilders en Marjolein Faber en weet ik wie dat niet ook wisten. Waarom was het absurd? Als je heel lang kijkt, dan moet er een crisis zijn van het type een watersnoodramp-achtig iets. Als je 3 weken of langer moet nadenken over een dragende motivering voor waarom jij vindt dat het een crisis is. Als je erover moet nadenken, dan is er dus niet een crisis die bedoeld is in die wet. Ja, maar mensen voelen het als een crisis. Nou, maakt niet uit, want ze kon het niet benoemen. Nee. Dus is al af. En dat wist. Ik kan me niet voorstellen dat ze dat zelf ook niet wisten. Dus daar zit dan kennelijk een andere politieke agenda achter. Zoals? Het telkens weer over migratie hebben. Telkens weer een relletje maken. Zorgen dat je de regie hebt van het onderwerp. Ja, dat is denk ik wat er. Dat leek me een heel fijn bruggetje naar het onderwerp waarvoor u ook onder andere aan tafel zit. U bent deken van de Orde van Advocaten. Noord-Nederland, hè? Van Noord-Nederland, ja. Oh, ja. Wat houdt het eigenlijk in? De deken is alle advocaten zijn gevestigd in een arrondissement. Dat is het arrondissement Noord-Nederland in ons geval. Die vallen dan onder het toezicht van de deken. Die zijn lid van de Raad van de Orde van dat arrondissement. En de deken houdt het toezicht op de advocatuur. Dus ik alleen op Noord-Nederland. Toezichthouder. U bent zelf ook nog advocaat. Ja, maar dat stelt betrekkelijk weinig voor. Bijna niet meer te doen dan eigenlijk? Nee, dat is eigenlijk een beetje een reliquie zoals het vroeger was. Toezichtsdossier in Den Haag, dat is een ander hoofdpijndossier overigens. Ja. Daar wordt ook altijd over gediscussieerd. Moet dat nog wel, moet dat nog niet? En intussen zitten we er nog een beetje mee. U hield onlangs een toespraak bij de beëdiging van 6 nieuwe rechters. En normaal gesproken heb ik begrepen, is dat vooral feestelijk en leuk en gezellig. En een wijntje en bitterpad op tafel. Ik stel ik me zo voor, weet ik niet. Nog, die waren er toch nog wel? Oké, Auke was erbij, ik kan het bevestigen. Maar nu sprak u nogal uw zorgen uit. Ja. Waar maakt u zich precies zorgen over? Nou, ik greep mijn podium, zal ik maar zeggen. En dat deed ik heel bewust, omdat ik zie dat wat er gebeurt op dit moment is dat de democratische rechtsstaat veel meer in gevaar is dan wij ooit hadden kunnen denken. Tenminste, ik was misschien een naïeve burger. Waar zit hem dat in? Waarom is die rechtsstaat in gevaar? Dat zit hem, om te beginnen, je ziet het aan hele kleine dingen. Onze grootste partij, voor zover de PVV een partij is, zit in een Europese fractie samen met Hongarije, Orbán en met Meloni van Italië onder andere. Die lopen dus een beetje op ons voor. En die doen niks anders dan rechters belachelijk maken, rechters vervangen. En vervangen door regeringsgezinde rechters. Dat is in Polen ook gebeurd. Polen is inmiddels weer teruggedraaid. Nog even over die situatie in Hongarije en Italië. Voor de mensen thuis die dat misschien niet helemaal volgen. Hoe erg is de situatie daar? Wat houdt dat in? Die is rechtsstatelijk heel erg. Ja. Omdat wat je bijvoorbeeld doet, wat Orbán heeft gedaan. Die heeft de pensioengerechtigde leeftijd van rechters van 70 naar 65 of 62, wil ik afweten. Verplaatst. Met als gevolg dat er een heel groot cohort rechters in één keer vervangen moest worden. In plaats van de gebruikelijke uitstroom. Nou, een beetje verjongen hoor. En die kan je dan vervangen door rechters die jouw regeringsgezind zijn. Dat heeft hij dus ook gedaan. Dat heeft hij. Is dat aan te tonen eigenlijk? Dat is allemaal aan te tonen. Dat is allemaal gewoon hard. Ja. Wat je bijvoorbeeld ziet is dat Meloni in Italië maatregelen treft, wetsvoorstellen treft. Of Orbán heeft een mediawaakhond ingesteld in Hongarije. Meloni heeft een wetsvoorstel dat ze zegt, ik wil niet meer dat er geschreven wordt of bericht wordt over strafrechtelijke processen totdat iemand veroordeeld is. Dat lijkt dan heel fijn, hè? Want iemand is onschuldig totdat hij veroordeeld is. Maar dat betekent feitelijk dat jullie, de journalisten, helemaal buitenspel staan. En het hele volk ook, omdat de hele rechtspleging dan aan het publiek wordt onttrokken. Dus als je dan een regeringsgezinde rechter hebt en een corrupte politicus, en die komen voor, want de politie zijn net mensen, dan weet je dus niet meer wat er gebeurt. En dat is waar ik me heel erg zorgen over maak. Ja. En de PVV heeft de afschaffing van de publieke omroep in zijn programma. Ja. Zijn er in Nederland wel voorbeelden waarvan u zegt, wij hebben hier Hongaarse of Italiaanse taferelen, of we zitten daar dichtbij? Nou ja, wat heel griezelig is dat in Nederland, dat hebben we ons allemaal, denk ik, tenminste ik heb me dat nooit gerealiseerd, dat met de komst van de Raad voor Rechtspraak de invloed van de minister op de benoeming van de rechters vrij groot is. Eigenlijk veel groter dan destijds in Polen of Hongarije of Italië. Gisteren heeft daar ook een heel mooi stuk over in NRC gestaan. Dat betekent dat als de minister wil, en wij dachten altijd, wij hebben dat soort ministers niet, wij hebben gewoon nette mensen. Maar als de minister wil, kan hij dus invloed uitoefenen op wie er straks rechter wordt.
Ja, welke minister is het eigenlijk hier? Die dat dan... De minister van Justitie. Ik weet niet onder wie van de twee... Op Binnenlandse Zaken heeft hij er ook nog een rol in? Ik denk van Wil. Ja, maar die kan dus invloed uitoefenen nu op het aanwijzen van rechters. Ja. Maar hoe kan hij dat doen dan? Omdat de minister benoemt de Raad voor de Rechtspraak. En de Raad voor de Rechtspraak benoemt de presidenten. En is dat al lang zo eigenlijk? Ja, sinds 2002. En dat is zorgelijk. Dat moet anders, vind ik. Ja, dat was eigenlijk nooit zo zorgelijk. Wij dachten altijd van we zijn zo Nederlands. Dat kan geen kwaad. Ja, dat kan geen kwaad. Nee. En dan kan ik me voorstellen dat Henk en Ingrid thuis, zoals door de PV wel vaak benoemd wordt, de gewone normale man thuis zit en denkt, het kan mij net al schelen, het zal wel. Ja, en dat waarom is dat dan toch van de mensen die zitten luisteren of te kijken naar, waarom kan het hun toch raken? Dat is nou precies wat ik zo eng eraan vind. Het zijn allemaal hele kleine dingetjes en je denkt, alle juristen staan voortdurend op hun achterste benen, maar dat doen ze altijd, hè? Je hebt een leuk plan als ondernemer en iedereen denkt in de kantine, we gaan ervoor, totdat de bedrijfsjurist binnenkomt die zegt, dat kan niet, artikel zoveel, juncto zoveel, zucht. Hè? Ja. Dus het is allemaal heel daadkrachtig, ziet het eruit. En in gewone taal, en mensen kunnen het begrijpen. En iedereen denkt, die regeltjes. Mm-hmm. Maar die regeltjes zijn natuurlijk verschrikkelijk belangrijk. Dat zijn geen regeltjes, dat is het fundament van onze rechten. Nu is het... nu raakt het je nog niet, maar misschien raakt het je straks wel. Hoe zou het je dan kunnen raken? Dat je recht tegenover je hebt die partijdig is. Ja. Hoe erg is de situatie, Auke? Nou ja, ik heb mevrouw Van der Wiel ook geïnterviewd hierover. Ik was ook bij die installatie. Ja. Ik moet zeggen, dat was ook het is ook een feestelijke gebeurtenis gebleven, hoor. Hier miste de bal ook op tafel en is het ook feest verder. Dus ja. Ja, maar goed, het is 6 rechters bij het gerechtshof, dat noem je dan raadsheren. Maar goed, dat was al een feestje op zich, want er is een groot tekort aan raadsheren. Maar vervolgens komt mevrouw Van der Wiel aan het woord en zegt ook letterlijk in haar speech dan, tot zover de vreugdevolle woorden. Ja. En nu wil ik toch een steen in de vijver gooien. Wat trouwens door iedereen ook enorm werd gewaardeerd. Omdat, als je... En ik kom heel vaak in... nou praat ik ken ook wel van iets praten. Ik kom als rugbankverslagjouwer heel vaak in de rugbank. En dan denk ik, ik vind van de mensen die hier voorkomen, of van de slachtoffers, of toch... Dit is wel wat het gebeurt. Dit is wel het bolwerk van de rechtsstaat. Waarbij dus eigen is voor alles. Dus voor alle partijen, voor alle situaties... Ja. En ik wil eerst bij een politierechterzitting, dan is het nog duidelijker. Waarbij de rechter ex-jocht nee, door best wel vertochten, maar hoe kunnen we toch verder meisjes om? Dat viel te zwaar en ik heel duidelijk. Want ik vind het belang van de rechtsstaat, kom ik daar altijd met in. Dan denk ik, wat goed, want ik lees het ook wel eens uit aan leerlingen. Waarom de bierriet van de rechtspraak extra belangrijk is. Ik zei, want stel dat net zo is, dan kan een rechter gewoon sissen. Die kop die staat mij niet zo aan, meneer. Ik denk dat ik u maar eens, wat zullen we doen? 3 jaar zelf geven. Is dit een concreet voorbeeld wat zou kunnen? Nu op dit moment niet. Ik heb het volste vertrouwen in alle rechters. Bent u overigens bang dat die minister nu ook al eventueel rechters gaat aanwijzen? Ik heb daar niet concreet aanwijzingen voor. Maar het punt is, het zijn altijd hele kleine stapjes en altijd hele kleine veranderingetjes die je niet... We krijgen bijvoorbeeld B2-verhoging 21% op kranten. Dat is een economische maatregel. En is dat nou eigenlijk wel zo? Want het is niet alleen rechters. Hè. Jullie, journalisten, zijn de vierde macht. Jullie moeten zorgen dat aan de kaak gesteld wordt wat er gebeurt. Dat de mensen thuis fatsoenlijk voorgelicht bediend worden, echt geïnformeerd worden. Moet je gast uitnodigen. Maar jullie moeten wel je werk kunnen doen. En dat met die 21% wordt het alweer wat lastiger. Ja. In uw toespraak zei u ook, alle stoere taal zal op niets uitrijden. En u krijgt daarvan de schuld. Ja. En daarmee, met u bedoelde u de rechters. En Brussel, zei ik, hè? Ja, in Brussel. Maar wat bedoelt u daar precies mee? Nou, dat zie je. Wat er dan gebeurt is dat, die noodwet is er dan niet gekomen. Maar stel dat die toch was doorgezet, dan was dat uiteindelijk gesneuveld bij een rechter. En dan wilde zeggen, zie je wel, dat is allemaal, die stemmen allemaal D66 en ook allemaal... D66-rechters noemt hij het. Ja, D66-rechters en die houden hier we hebben een heel groot probleem. Mensen ervaren dat we kunnen niet oplossen door die rechters. Hou dit nog even vast, want we hebben hier ook een fragmentje van. Dat is alweer een tijdje geleden van de voorzitter van de Tweede Kamer, Martin Bosma. Voorzitter, nogmaals, rechters.
Heel veel rechters en D66'ers, een gruwelijk aantal. Een enorme oververtegenwoordiging. Daarom hebben we van die belachelijke uitspraken af en toe. Krijgen verkrachters een taakstrafje. Heeft mijn fractieleider dat gedonder met het Openbaar Ministerie, maar meneer Pechtold niet. Daarom worden de blokkeervriezen gepakt, et cetera. Rechters bedrijven constant politiek. Kun je leuk vinden of niet, dat gebeurt. En die D66'ers, die zitten in het Openbaar Ministerie en die zijn rechter. Wanneer gaan we nou het aantal D66'ers onder de rechters en bij het Openbaar Ministerie eens flink terugbrengen? U zegt net, dit kan helemaal niet. Nee, ik vind het heel kwalijk. Niet alleen om wat ik net allemaal al zei, maar ik vind dat een politicus moet weten hoe... Nederland is een democratische rechtsstaat. Dat betekent dat je 3 machten hebt die elkaar controleren en de 4e macht, de journalisten erbij. Politica. De trias politica. Je hebt de rechterlijke macht onafhankelijk. Je hebt de wetgever, dat is de Tweede Kamer met de Eerste en de regering. En je hebt het bestuur. Mm-hmm. En die houden elkaar in balans. En macht moet altijd tegenspraak hebben, altijd tegenmacht hebben. En je moet dus ook zorgen dat je elkaar daarin respecteert. Dus je kan... Ik baal ook wel eens van een rechtelijk vonnis. Het is helemaal niet zo dat ik rechters heilig verklaar. Nee. Helemaal niet. Maar als u dit ziet, dan u wint zich daar wel over op. U wordt daar boos van. In zijn algemeenheid moet je de rechterlijke macht natuurlijk nooit zo wegzetten. En ik vind het echt eng trouwens. Ik vind het doodeng. Hoe eng is het? Want Henk en Ingrid, om die maar even te noemen, die denken, dat klinkt ook wel stoer. En die hebben misschien ook wel een slechte ervaring. En die herkennen zich niet in D66, want die vinden dat te woke. Ik verzin het maar. En die kunnen daardoor meegaan in iets. Terwijl uiteindelijk is dat ook niet in het belang van Henk en Ingrid. Nee, ik sprak u ook aan de telefoon afgelopen week. En daarmee maakt u ook de vergelijking met de Tweede Wereldoorlog. Dan moet je altijd zeggen, voorzichtig. Maar waarom maakt u die vergelijking toch? Nou, eigenlijk om een ander aspect hiervan. Wat mij altijd zo verbaast, en oprecht verbaast, is dat onze grondwet, we zijn gelijk allemaal voor de wet. De vluchtelingenverdragen. Alles wat daar gebeurd is, wat nu afgebroken wordt, met veel plezier lijkt het ook wel. Dat is voortgekomen uit de afschuw, de terechte afschuw, van wat er in de Tweede Wereldoorlog is gebeurd, met name de Holocaust. Iedereen dacht na de Tweede Wereldoorlog, dat nooit meer. En juist toen zijn al die beschermende bepalingen opgenomen. En dan denk ik, hoe kan je nou als Geert Wilders, die zich zo aanschuift tegen Israël, wat ik niet zelf vind als Joden, maar oké, die zoveel begrip heeft, en terecht begrip voor de Holocaust, voor het verdriet, voor het onmenselijke, immenselijke leed dat daar gebeurd is. Hoe kan je dan alles wat daaruit voortkomt nu in één klap wegduwen? Zijn Joden dan wel mensen en moslims niet? Dat is toch niet te rijmen? Nee. En wat ik wil zien is dat wat het zinwürdig gebeurt is van er wordt een heel soort vreemd. Hè? De kerst skiertnis kerst broeken als les, de kerst met misbroeken. En dat wordt op dit moment echt dingen. Dus denk van, wat kan ik broeken voor mijn verhaal? Ja. Want dat werd natuurlijk heel iets belangrijker, ook maar die social media. Wat is eigenlijk mijn verhaal en waar kan ik mij scoren? En wat Johnny Skek zei over die migratie, over het asiel, dat is eigenlijk in de campagne en op nota is het voortdurend vreemd. En ik vind het echt dreig. Ik soortskreun onder de Tweede Wereldoorlog. Ik vind het altijd dreig en ik door het thuis wel eens die vergelijking te maken. Nou, in het bier ben ik wat verzet. Het is altijd eng. Maar ik vergelijk het ook niet met de Tweede Wereldoorlog. Ik zeg, hoe kan je die compassie die je hebt voor die ene groep, die het heeft geleid tot deze regels. Die compassie is terecht. De regels zijn dus ook goed. Dus waarom gooi je ze overboord? Ja, ik ga niet even waarom. Wat het onderwerp ik ga stil afsluiten. Hoe nog vraagjes. Wat is wel interessant, hè? Maar de man die we niet kijkt zeggen is Martin Bosma. Die is nou voorzitter van de Tweede Kamer. Is dat dan al een voorbeeld van zo'n stapje? Wat je daar niks van? Ja, dat zou het kunnen zijn. Ja. En is er nog licht aan het einde van de tunnel eigenlijk? Op het moment niet. Nee. Oké. Ik voer ze naar een lichter onderwerp, maar dat is ik net bepaald. Een vluchtelingenopvang naast de Vleenbasis in Lauwert is een gemeente die prima, maar van permanente bewenning, maar de komende 30 jaar geen sprake wezen. Dat de defensie in augustus onder de gemeente Lauwert witte litten. De opvang maar tijdelijk wezen en daarmee net permanent wennen worden. De brief is in handen van Omroep Friesland kwam, daarom is het ook uitgelekt. De brief waarin defensie schreeuwt dat ze geen
permanente bewenning willen. Daar gaan willen. Bezieken de gemeente nou een plek te creëren voor opvang, luidt Defensie dwers. Wat vind je ervan, Douwstra? Ja, dat is al het wethouder van jou. Ja, dat snap ik. Maar als deputaire van de provincie Friesland ben je even heel weten. Voorzichtig om je te mengen in de actuele politieke onderwerpen van de gemeente. Wat is er van Auken? Nou ja, dit is een mooi berichtje van toch nog even hoe het vorige onderwerp. Ja, daar wil ik toch nog wel wat preciser van. We hebben daar komen we echt wel op, maar in Den Haag wordt er haast net mee praten hoe echt de inhoud. Er wordt wel asielbeleid, er wordt asielcrisis neemt. Maar ik heb nog nooit injet van, maar de binnenper gezin, die hebben hulp nodig. Die komen uit het oorlogsgebied. Waarom we daar net over praten? En dat is het berichtje naar dit verhaal. Er wordt nou al 2 jaar praten over die vluchtelingenopvang. In het oude tuincentrum. Bij het oude tuincentrum. Daar kerst alles trouwens van vinden. En daar vind ik wat van die locatie. Ik vind het eigenlijk bizar. Ja. Om naast een vleerbasis. Hoe betekent het? Werd ik net ween wil. Werd een heel soort mensen net ween willen. Dat je denkt, nou dan toch we daar. En die 450 asielziekers, die ken daar wel. Dat vind ik bizar. Maar los daarvan is het 2 jaar lang praat over opvang. Waar we is net in helpen. En waarom kunnen we net dat menselijke gezicht zien in de politiek in Den Haag, maar nou ik in Ljouwert. Nou, ik wie bij die gemeenteraadsvergadering over de Maasje. Ja. En ik get het over begrippen als, ja, maar is dit nou wel een echte brief? De status van een echte brief, of is dit nou een concept? En daar ben we dan bij al die intelligente politici in die rietsel. Het gaat niet meer om waar het om gaat, maar het gaat om een brief, een conceptbrief. Het gaat om een conceptbrief. Ik snap het politieke spul. En ik snap ook wel positie en oppositie. Macht en tegenmacht. Daar komt ik wel eens wat goeds uit voort. Maar op een gegeven moment wil je toch echt zeggen van, oké, jongens, nou is het clear. Er staan ongeveer 300 Syriërs, die matten misschien van het kabinet wel weer waarom. Maar die kunnen wij helpen. Ja. En waarom gebeurt zulks net? En dat vind ik eigenlijk schrijnend. Het failliet van het politieke systeem op dit moment. Even naar die gemeenteraadsvergadering taf, waar we stonden bij Wierst. Daar is een motie van afkeuring in Tjenne, toch de volslaande oppositie. Hoe komt dat in de gemeente? Hoe was dat in die gemeente? Hoe was dat ervaren? Nou, ik heb bezocht een verhaal te maken. Ik voor Omroep Friesland, zodat iedereen het nou begrijpt. En misschien iedereen het ook nog de moeite waard vindt om het te lezen. Dat alleen nogal is een uitdaging. Maar het is zo, er is de college... Zie je toch maar, ik denk dat ik het wel ken. Okay. De college die het zijn van... wij hebben nog geen informatie van uit Den Haag. Nou blijkt het toch, al in eind augustus is een brief verstuurd... waarin duidelijk het standpunt van de minister van Defensie steert van... geen permanente bewoning, dat doen wij daarnet. Nou... Ik kan me voorstellen dat je als politiek dan zegt van... Joh, dat er niks is en er leidt een brief. Dat snap ik. En ik snap ook wel dat de oppositie daar werk van maakt. Maar als het dan gaat over het woord concept... dan daar hebben we dan oren over praat. Dan denk ik, wij zijn mee bezig. Schiet eens op. Maar goed, dan komt het antwoord van het college, van de wethouder. En die zei, voortaan zullen wij dus alles hier meidje en onkenbaar meidje. Van 18 juli... Dat betekent alle correspondentie, tussenstappen, tijdlijn, neem maar op, dat krijg je. Ja. Daar is wie op dat moment heel tevreden mee. Maar uiteraard stel je dan de vraag van, maar is het daarna dan ik niks meer correspondeert? Nou, er is nog wel een telefoontje geweest. En toen barstte de bom. En echt op het niveau van, en ook nog een telefoon. Ja. Want wie inderdaad het antwoord van het college, en Nathalie Kramers, die vertelde... Dit beloven wij, de wethouder, dit beloven wij hem. Het er dan nog communicatie geweest, of het er correspondentie... Want officieel is telefoontje geen correspondentie. Dus, in de juridische zin misschien. In juridische zin is een... in feitelijke zin ook niet trouwens. Nee, in feitelijke zin ook niet, maar in juridische zin kan net zeggen dat er sprake is van correspondentie. Ja, daar had nog wel een telefoontje geweest. Ja, toen barstte de boom, toen stapten ik 2 rietsleden lelijk uit de zeel. De emoties wien van tevoren al, de adrenaline ziet al heel heeg. Even een paar quotes uit die kritiek. We binnen lamslijn, een schoffering, zo maken ze geen vrienden. Dit is schokkend en we voelen ons bedonderd. Is die kritiek eigenlijk terug? Als ik die zei, jij wel. Maar... Nou ja, het ben hudde wudden. Ik snap wel dat je, als je in de politiek zit, dat je opheldering wil. Want er is informatieplicht. Want de gemeente is uiteindelijk de baas van
van in dit geval de staat van de beslissingen. Dus ik snap wel dat de gemeente die alle informatie nodig heeft om uiteindelijk een beslissing te nemen. Maar burgemeester Sibran Buma vindt de kritiek oerdreun. Ja, nou die zei ik, en daar ken ik wel in mei hier, die zei van mijn vluchtje. Als we alle telefoontjes, maar wij plegen alle telefoontjes, als we dan van tevoren sissen matten. Dus luister, wij hebben nou een telefoontje. Ik maak hier een verslag van. En het kan best wezen dat het in de gemeente hier komt. Ben je even mee? Er zei een man aan de andere kant die misschien een groot bedrijf bouwen wil in Ljout. Die zei, wacht even. Ja. Ik zeg niks meer. Nou, nu even niet. Ja. Maar ja, dit keer door een AZC natuurlijk is wel wat oorzaak. Jawel, maar wat denk je hoeveel telefoontjes over dit onderwerp pleegt binnen mijn ambtenaren in Den Haag? Oké, dus dat voert ik net. Dat is net. Nee, en dan denk ik van, dan wordt het echt een politiek spul. En dat wordt het dus echt. Ja, en nou is er iemand die dus die briefje inhouden had. Hebben we een idee wie dat dan Ja, nou ja, dat weet ik net of dat het geval is. Dat wordt dan schreeuwen. Dat het college wil daar verder net op ingaan. Dus hoe dan dat telefoontje zo west om die briefje in te houden. Wat daar dan achter zit, weet ik net. Maar nogmaals, dan komen we toch weer bij het begin. Waar hebben wij het nou over? We hebben het net over die mensen die hulp nodig hebben. We hebben het over een telefoontje die het mogelijk pleegd is. En waar wij, of tenminste de gemeente die de vertegenwoordigers die wij keersen hadden, hadden druk om mij. En dan denk ik van, daarom ging ik net naar de stembus. Want ook is net naar de stembus? Nee? Ja, nou, om dit soort dingen mij te meiden, daarvoor stem ik niet. Ik stem voor andere dingen. Ja. En ik zei, ik wil... Ik ging wel naar de stembus. Nee, maar ik bedoel... ik dacht ik sta wat bedoeld. Ik wil nog even een meisje. Ik zei van stel dat alle televisies in Ljouwert uitvallen en we kunnen alleen nog naar dat debat zien, dan is dat teleurstellend voor de burger die altijd de moeite neemt om te stemmen. Want je maakt dat toch, je bent vertegenwoordigers van de bevolking en dan word je toch wat oorzaak. Ik snap nogmaals het politieke spul, maar nou moet je op een gegeven moment echt terug. Ja. Maar dat is toch ook wat we in Den Haag nu zien? We zien toch mensen die niet besturen. Er gebeurt eigenlijk betrekkelijk weinig. En hoe gaat het dan via? Maar het AZC vreeg je me daar vooral af. Iedereen is campagne aan het voeren. En niemand is gewoon aan het werk. Ja, er is net meer die cadans van de hieterij om die stembussen. Hè, dat snap ik, campagne snap ik. Is er stemt en dan moet je verder. Dan moet je regeren. Ja. En dat zocht nou in Den Haag, maar dat zocht het dus nou ook in Ljouwert. Dan denk ik van, dat moet nou regeerd worden. Ja. En we hebben naar de stembus West en we hebben hier een keer en nou moet er regeerd worden. En ja, als dat bij die vergadering zit, dan denk ik zo, ja, er moet dus een beslissing genomen worden. En nogmaals, het wordt nou 2 jaar. De frustratie wordt alleen maar groter. Het leidt onder een vergrut lees. Gelukkig gaat die in de steden al wel goed, hè, Douwstra? Meer wel. Bij jullie wel, ja. Ik denk we de fouten makkelijk zeg. Ja, buis ook hoor. Maar ik denk dat als je zegt naar de oude stedenvergadering, de sfeer goed weer. Wel verschillen, maar wel gewoon het peteren erover. Ja, en het is ook wel eens een keer een maand dat het een stuk minder is. Nou, dit liep me een mooi eindpleidooi. Mag ik je hem hartelijk bedanken voor deze week. Dit hier de Aroene Frieske Week. Volgende week weer een nieuwe Frieske Week. Hoi.